Wat hebben we allemaal al niet te stellen gehad met de familie Hazes? Ja, en nu zijn ze weer bezig. Ja, ze blijven lollig. Want vroeger hadden we natuurlijk de Dreetje. Een kleine Dree. En die had dan ruzie met zijn zus. Met Roex, weet je nog wel. En die lagen met elkaar overhoop. Maar die hadden ook onderling nog weer. En ruzie met Rachel, weet je wel, met die moeder. En dat ging maar door. En rechtszaken. En over gezanik, over testamenten. En noem. Wat een familie is dat toch? En nu. Ja, ze denken van, ja, weet je, we zijn daar goed in gek doen. Dus nu, die Rachel, die zegt tegen haar zoon, kun je je voorstellen, moeder tegen zoon, die zegt, jij mag de naam André Hazes, die jongen heet zo toevallig, bij de geboorte, zo genoemd door haar, ja, ook. Je mag de naam André Hazes niet meer voeren. Nee, dat moet dan junior achter, maar die jongen die is al 30. Dus die heeft niet zoveel zin meer om er constant junior achter te zetten. Dus die jongen die heet André Hazes. Ja, en dat mag dat niet van Rachel. Nee toch? Dan kan je die Rachel, die kan je wel naar een huisarts sturen of zo. Maar ja, die kan er ook niks mee. Want er is geen expert op het gebied van de geestelijke gezondheid. Die haar kan helpen met deze flauwekul. Hey, en er zijn ook geen medicijnen voor. Nee. Dus ja, reddeloos verloren. En die arme André Hazes. Ja, wat moet die dan? Dan moet hij zichzelf ineens zichzelf een andere naam geven of zo. Ah, ja, je mag geen André Hazes meer heten. Nee. Oh. Dus ik denk, nou ja, ik kijk even hoe die zichzelf dan kan noemen. Joop Overloop. Ja, dat zou dan een naam zijn voor hem. Hé, André, Joop Overloop. Ja, waarom niet? Of Arend Druppelaar. Of Herman Waterpas. Wat denk je daarvan, André? Dan ga je gewoon optreden als Herman Waterpas. Of Fred Hangmat. Of als laatste nog even Wim Oeverloos. Ja, zo kan je ook door het leven. Nou ja, het is te gek voor woorden. Dat een moeder dat doet. En dat is het treurige en het zielige van dit hele verhaal. Dat die Rachel Hazes, die moet dus verder door het leven. Met de gedachte dat ze een slechte moeder is.